stond het eigenlijk dat er een brandstof verbrand wordt in de motor. Dus, we gaan straks wel twee of drie tractoren zien die inderdaad vier turbo's hebben, waarvan het eentje een speciaal normale landbouw trekken. Het merk wat je kiest, bijvoorbeeld in dit geval Inter, moet er ook een Interhoog in leggen, of een afgeladen daarvan. Is het een John Deere, ligt er automatisch een John Deere blok in. Het onderblok is standaard. De rest mag veranderd worden. Je mag opboren tot een maximum van 3,4 liter. Dat is de maximale circulaire inhoud. Verder mogen de maximaal 4 turbo's of turbo's. Die zitten niet allemaal naast elkaar of achter elkaar. Maar de turbo's zijn opgebouwd in twee trappen. Die turbo's aan het begin. En als je dat helemaal oppakt, het concept werkt wel. Kost even wat tijd, dan gaat u het wel. Concept werkt wel. Kost even wat tijd, dan gaat u het er al.